En maar praten, en maar praten, en maar praten, en maar praten. Het gaat er om, het gaat er allermogend heen. Want de lui die kunnen praten toch niet laten. Ook al zegt ze meestal niks meer zin als meer. Ja, dat samen zou ik maar zeggen, wat ik zeggen wil ik zeggen. Ik wil zeggen, dat is echt geen flauwekul. Wat bedoel ik, dat bedoel ik, en dat is het en dat doet het. Wat ik zeggen wil, het is me toch een spul. De donkere maanden zijn voorbij, het is lente. Bezoekers van de Hatertse Markt genieten ervan. Nou, ik heb mijn jas open bijvoorbeeld. Dat is voor mij al een teken van lente. En straks doe ik mijn zomerjas aan. Het is lekker weer. Het zonnetje begint er lekker door te komen. Dus eigenlijk gaat het wel goed. Ja. Wat doet u verder in de lente allemaal? Nou, eigenlijk alleen nog maar een beetje oppassen op de kleinkinderen. Ik ben gepensioneerd, dus hoeft niet zo gek veel meer. Hè. Alles mag, alles kan. Dus, Heeft u een tuintje of een balkon? Nee, een mooi balkon. Goed, bij mij waait het bijna altijd op balkon. Dus daar heb je niet zoveel last van de geur. Mooi lent, mooi weer, mooi gezellig met mensen, ja, allemaal mooi, allemaal mooi. Ja, ja goed, allemaal naast mooi. Wat wil je met dit weer? Het is toch hartstikke lente, hè? Wat doet u verder nu het weer een beetje beter wordt? Vrolijk zijn. Ja, de bloemetjes komen op, dus dan word je zelf vrolijk. Heeft u al een beetje de lente in uw hoofd? Nou, gewoon lekker veel naar buiten nu, zolang het kan. Lekker fietsen. Heeft u al een beetje de lente in uw hoofd? Ik wel, ja. Hartstikke mooi weer. Ja. Ja, maar niet klaar. Ik loop zonder een jas buiten nu. Ongelooflijk. Heerlijk zonnetje, hè. Wat doet u nog meer nu de lente aanbreekt? Nou ja, lekker eruit gaan. Met mijn vrouw samen. En dan ja, misschien naar de Tulpenbolle in Amsterdam kan kijken. Daar zijn we laatst ook geweest. Dus gaan we nog een keertje terug. En misschien wel naar Alkmaar, de Kaarsmarkt heeft mijn vrouw nog niet gezien. Dus daar gaan we ook heen, denk ik. Als het maar mooi weer blijft, hè? Ja, en het strand opzoeken bijvoorbeeld.